Niet voor niets noemen kenners de gutto liefkozend een moddervogel. Op de tast met de gevoelige punt van hun snavel vinden ze muggenlarven in de modderbodem en peuren ze naar regenwormen in de graszoden. Dankzij hun vettige verenkleed kunnen ze goed tegen water. Ze hebben de boerenweilanden nodig om te broeden. Maar voldoende water is hierbij een kritische factor. Hoe vochtiger het weiland, hoe beter de omstandigheden voor weidevogels. Daar zitten de wormen en insectenlarven hoger in de bodem en zijn ze door de zachte bodemstructuur beter bereikbaar. Grote plasdrassen, greppelplasdrassen en natte slootranden werken als een magneet op de gutto's en andere weidevogels. Vooral in de overgangen tussen nat en droog, juist in die slikkige randen, vinden de vogels veel van hun voedsel. Boeren beginnen al in januari en februari water vast te houden door sloten af te dammen. Ook pompen ze water op weilanden voor de plasdrasplekken. Soms maken boeren gebruik van een handig pompje op zonne-energie. Om slikkige randen te krijgen, is het goed om de waterstand een beetje te laten variëren. Rondom de plasdras is het weiland ook wat vochtiger. En dat is gunstig, want daar groeit het gras iets minder snel en heeft het langer een open stand. Samen met een verlaten bloei van de vegetatie zorgt het vocht voor meer insecten. Daarvan profiteren de kuikens, die vanaf begin mei zelfstandig op jacht moeten naar insecten. Plasdrassen en hoogwatersloten vervullen zo een grote rol in het weidevogelmozaïek en de overlevingskansen van weidevogels. Van het vroege voorjaar als de vogels aankomen en moeten opvetten na hun lange reis, tot aan het begin van de zomer, als de kuikens veilig aan de korst moeten komen om vliegvlug te worden.